dichterbij. Wij doen het graag even over de Friese zaak. Friese zaak. Erg belangrijk. Wij wien erachter bij Hellepak heb ik zien gehad. Ja, dus de camera. En we kwamen erachter dat we eigenlijk best wel heel groot vinden op het feit dat wij gewoon Fries binnen. Ja, dat klopt. 100%. Remco hier krijgt een mooie theorie, hij kan mij vertellen. Nou, de theorie is dat zodra ze goed in Friesland komt, dat een Friesverse speciaal. Als die in Friesland werkt, is het gelijk gewoon een Friesverse. Maar zodra ze goed komt, dan is toch zoiets van ja, ik ben wel een Fries. Ah, zoiets. Ja, ik ben er even... Dan besef ik dat het Fries wist. Ja, maar wat is de conclusie dadelijk? De conclusie is dat het op dit Friesland meer uitdraagt dan het Fries wist. Dus in dit Friesland gewoon is.